De laatste aflevering van deze eerste serie. En dan heb je verhaal iepen en bleed dien op televisie. Zit er een heel skof tussen de opnames en de uitsturing, want tussendoor kwam corona. Liekt het nou zo? Of ben er heel iets meer verwarde personen? Meer mensen die het paard even volslaan kwijt binnen? Komt dat omdat wij hudder oordelen als maatschappij? Het zo vier mogelijk bij u zwaai houden willen? Feit is dat 1 op de 4 een psychische stoornis krijgt. En dan? Wat doet corona maar die uit je zonder deze pandemie al genoeg wrakselingen might libben? Hoe is het om je verhaal iepen en bleed dien te hebben op televisie? In deze laatste aflevering zie ik 3 van uw haatrolspelers op en ben ik zelfs heel benijd hoe het nou maar is. Ik had toen psychose gehad, manisch depressief en ADHD. Toen is de relatie uitgegaan en toen ben ik mijn werk nog kwijtgeraakt. En ik ben uit de structuur geraakt. En toen ben ik mijn medicijnen toen ben ik niet meer goed gaan slikken. En ben ik toen met een dwangbevel eigenlijk ongeveer opgenomen. Ik ben weer in Frencher. Een van de eerste die ik interviewde van deze serie, dat wie Bram. Ik ben heel benieuwd hoe dat nou met Bram gaat. Hey, hallo Bram. Hey, goeiedag. Goed die werd te zien. Ja. We kunnen geen haaien meer, hè? Nee. Nee? Nee, dat mag niet meer nu. Hoe is het maar, jong? Ja, wel goed. Ja? Ja, ja. Dus juist oors uit uw eigen? Ja, ik ben het is een poos geleden die opname, dus... Ja, zeker. Het gaat wel heel goed, ja. Een poosje clean nou, dus voor 2 maanden nu alweer, dus het gaat wel goed. En wat bedoel je met clean, Bram? Gewoon helemaal schoon. Gewoon helemaal gestopt met alcohol en drugs. Zo. Ja. Dan zorg ik dat ik in die eigen. Ja. Viel zie ik beter? Ja, ik voel me wel beter. Wat helderder en ja. En het is wel moeilijk, maar het is met vallen en opstaan, maar het gaat hartstikke goed. Ja. Jeetje, en dat in een tijd dat de wereld op een kop zit, hè? Ja. De opnames, de eerste keer dat ik daar spruts wie van corona, dus er is heel wat gebeurd. Ja. Hoe wie dat voor jou? Ja, dat was wel ingewikkeld, ja. Want veel onzekerheid met of je wel naar huis kon en niet. En ik ging een weekend vaak naar mijn ouders toe. Ja. En soms kon het weer wel, dan weer niet. En dan moest je een dag thuis blijven voordat je weer een dagbesteding kon. En ja. En structuur is juist zo belangrijk. Ja, structuur is belangrijk. En ja, dus de dingen die je normaal deed, gingen niet door. En er gaan heel veel dingen werden afgezegd. Dus. Zwaar dat ik van een beromval bij jou? Of Even zijn er nu. een terugval? Joeg dat ik een terugval? Of dat het dan even minder goed ging? Of? Nee. Nee, hè? Ja, ik heb het wel. Het is wel eens een keer weer misgegaan, maar ik had even op een scherp wonen gewoond. Maar toen ben ik toch wel even hierheen gegaan om naar Lankum, om gewoon om er even wat langer de tijd voor mezelf te nemen. Ja, het gaat nu heel goed. Dus, je tijdverdrijf ook, hè? Ja, je mag toch wat, hé? Hij zit nu op Nijlankum, dat is de dubbele diagnosekliniek voor verslavings- en psychische problemen. Het laatst wil er zo zelfstandig mogelijk wennen. Ja, dat is leuk, hè? De vriendenkeer vertelde er al hoe belangrijk de dagbesteding is. Grutsk vertelde dat er nou 5 dagen dat doet en dat zijn brommer intussen kleer is. Kun je wel foto's laten zien ook? Ja. Alles zit er nieuw op. Nieuwe veren, nieuwe kappen, nieuwe zuigen in het blok en zo. Mooi. Ja, zo gaan we wat toeren en onderweg even stappen, wat drinken en zo. En dus, ja. Wat was nou die volgende project? Ja, ik denk gewoon maar weer een brommer. Nog één erbij. Ja. Ja, dat houdt hij bezig. Ja, hou me bezig. Ja, vind ik leuk. Dus. Bedankt voor je verhaal, Bram. Ja. Echt super. Ja, jullie ook bedankt. Ja. En het gaat je goed. Ja, bedankt. En hoe zou het nou mooi Nienke wezen, die net maar haar echte naam of gezicht in beeld haar verhaal die Trots stigma wat er altijd nog op zit, zeg maar. oer die paar keer dat ze opname best had. Ik werk als verpleegkundige. Ik aan de HBOV dienen. Ja. Want dat wil ik zeker nog mij aan. Het kan iedereen hoe komen. Ik vind het leuk dat ik daar weer ontmoet, mooi. Ja. Ja. En zei ik Nienke of mag die bij die echte Maar ik naam ben in? ook Sylvia nemen. Ja, want er was stuk in beeld, hè? Ja. Hoi Sylvia. Ja, Wat is er gebeurd? Nou, ik heb het op Facebook plaatst en ik kan gewoon heel veel positieve reacties krijgen. Jeetje, daar is gewoon... Wat heeft op Facebook zet?
Nou, ja, dat ik op Omroep Friesland kwam, steeds maar mijn problematiek. Nou, Prutter die zeiden respect. Ja. Ja. Wat doet dat met die? Ja, dat vond ik wel heel mooi. Daar ben je wel blij van, steeds maar. En aan de andere kant hier ik echt zoiets van, ja, ik hoef me direct net voor te scannen. Nee. Want ik ga je direct net verkozen om dit te krijgen. Goed zo. Ja. Ja, want dat is het dilemma. Je wil je er net verschammen, maar je wil ook net dat mensen oors naar je zin gaan. Precies, ja. Corona had ik ze haar invloed gehad op Sylvia. Ja. Ik zei rek het haar dagstructuur kwijt en dat is dreig. Hoe wie corona voor die? Ja, heel vervelend. Heeft er last van haar? Ja. Nou, ik kan sowieso net alles volgen, want dat bij mij Rutte en zo, dat deed ik bewust net. En ik zie iets van, ik lees het wel op teletext. Oké. En ik word gewoon nog heel goed begeleid door het vak. Ik hier elke week eens met een telefonisch consult met mijn psychiatrisch verpleegkundige. Ja. En ik hier nog gesprekken via de telefoon met de psychiater. Ja. En op een gegeven moment mocht ik weer bij de psycholoog live komen. Want dat werkt natuurlijk net om mijn psycholoog te praten via de telefoon. Dus daar ben ik wel heel blij mee. Dank u wel. Ja. En gaat die goed? Ja. Sylvia. Dank je. Bipolaire stoornis is MD, want zo wordt het ook gezegd, manisch depressiviteit. Zodat je pieken en je dalen wat hoger en wat scherper zijn dan bij normaal iemand. Bij jezelf zie je dat niet zo snel. En ik heb ook wel een spigoses gehad. En als je wiet rookt, kan je ook spigotisch van worden, zeg maar. Ja. Mijn ouders zijn zeg maar jong gescheiden. Dus dat zijn meestal belangrijke dingen die je niet wil bespreken of dat soort dingen, dat je jezelf gaat verdoven. Ik heb wel in boeten zitten, dacht ik. Ja, zeker wel. Mooi wel. Het is mooi waar. Jongen, wat is hier opknapt, hé? Ja, ik ben bezig. Het is nog net klaar. Nou. Ik heb het Ruud heel en weer opnieuw inlijn. Ja. Want je zoon zei de keer, het is een goed teken als maar de tuin aan de gang bent. Ja, nee, ik moest het zou het al 3 jaar aanpakken. Dat ik het netjes zou maken. Rick viel hem beter als de eerste keer dat we elkaar troffen. Hij vertelt mij dat er klaar is voor nieuwe stappen. Ja, zij is uit de tuin, contact met mijn dochter. Hij is een dochter. Ja, en dan gaan we daar weer contact mee zoeken. Dus daar ben ik wel druk mee bezig. Veel met werk natuurlijk ook. Maar dat is een hele stap om haar dan met te zien. Ja, zeker. Daar ben ik nou ook al aan toe, hoor. Het wordt wel tijd, zeg maar. Ja, een heel kwetsbaar proces, viel ik. Ja, is het ik wel. Ja, maar ik ben er al wel een tijd, hè. Dus dat komt wel... we zijn ermee bezig. Dus, Dat zou ik wel wat hoe het maar daar gaat dan, denk ik. Ja, tuin, dat contact, de Ja, wasmachine zeker. die draait. De hele coronacrisis had bij Rick net voor stress zorgen. Zijn werk bij de kringloop op de Lemmer kon gewoon teruggaan en daar terug blijven in zijn ritme. Hij bouwt intussen zelfs zijn medicijngebruik aan. Dat besluit wilde me nog even vertellen hoe de plan voor de vaartuin. Ja, ik heb speciaal... ik ga sowieso eerst tegels, ga ik vierkante bakjes van maken. En dan komt er nog plastic schotjes omheen. En dan ook plantjes erin. Goed, Ja, vol netjes plantjes, maken. hè? Goed voor de natuur. Ja, is goed. Ik wil niet alleen maar tegels. Nee. Oh, praat. Hey, bedankt voor die verhaal. Dankjewel. Hebben we jou geen hand? Nee. Namaste. Dat ga je goed, jongen. Ja, dankjewel. En waar weet dat nog een keer? Ja, Bij de kringloop. dat zou leuk kennen. spul. Ja, zeker. Hoi! Hoi, hoi. En zo kom ik aan de eind van deze eerste serie. Heb ik een heel soort verhaal jet. Verhaal die ik jette toen ik zandje wie en skim maken in de PZ in Frencher. Dus ik kan het koffie drinken en dwalen terug, zo een van de patiënten toen. Miranda, als schoonmaakster ben jij voor 80% ook maatschappelijk werkster. Die verhaal heb ik nou jet. Mooi één groot verschil dat er een grote camera op stier. De verhalen verschillen net zo volle. Het is een complex van factoren. De een het krijgt wat meer pech, de oor wat minder leefde en soms is er ook een genetische oorleg. En juist door die complexiteit van factoren kan het elke keer nog komen. Rob had intussen een flinke tebekzetter. Rianne had ze haar ups en downs en werkte ter hut aan. Maar Erwin giet het redelijk. Hij is nog net waterwijzevol, maar bloot positief en zijn best van. Dit wie de laatste aflevering van deze riegen. In de podcast van Binnenuit praat ik ien op ien met zwaarverlieners van de GGZ. Hoe zeggen zij jongens in het begrip verward persoon? Wat zeggen ze om verhoring in het werk? En hoe kwetsbaar binnen ze zelfs?